Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Goedemiddag, welkom bij de livestream van Omroep Friesland. Mijn naam is Freek Wijma en together mij Elke Dijkstra hoop je het zo vol mogelijk mee te nemen in wedstrijd nummer 10 van de SKS Lemmer 2. Op een ei dus in de baai van Lemmer. En staat het nou lieket mij aardig meer wien als juster. Het is nog 6 seconden. 5, 4. Jo, ik wil even het klokje doen. Daar is een start. En weer hebben we een toeter. Oh jee. Maar we zeggen nog, dit keer is het een individuele valse start. Waar wie er te betiet. Nou, graag de kotter even om even te zien wat voor nummer eromheen gehouden wordt. Deze scootjes zielen alle keer terug. Ik ben er dus van uitzoeken dat zij het net binnen, maar waar is het wol? De hele mannen luidt er al een beetje voor. Die zijn al heel tijd ontscherp ziel, maar we zitten hier onderuit. Graag zoen we even op een kottertje en willen. Mooie camera. Wat voor boer er omheen gehouden wordt. Het lijkt erop dat het de dragster scootje is dat de betiet oer de start is. En is hij dan de enigste? Nummer 2. Ja, het is de twee gebroeders van Drachten. Jeroen Pietersma. Die moet even trojen worden dat hij waarom had. En dat betekent dat alle titelkandidaten mooi oer de start binnen. Daar gaat de snekerpan alweer oerstag. Die kiest helemaal de orenkant van de vloot. Helemaal de vrije wien. En hoe pakt het deze keer uit voor Douwe Visser van Snits? Ja, dat is net uit wilde, denk ik. Hè. Die zie het achter die scootjes. Het is het veen wat je er alweer prachtig boven de oren zit. Ik het hele mandje prachtig mooi voort. Maar Grauw die daar wat in een mindere positie leidt erachter. De Lemmer al oerstag. De Zuidwesthoeken klapt daar echt boven mij. En dan zullen we daar... Het is binnen Akremus die nou oerstag gaan. En wij zullen Joe toch even letten op de titelkandidaten. Ja? Dus wij zullen wat meer de Lemsters, de Jereveen, Snits en Grauw nemen. Grauw, een minnenstart. Snits moest al betiet oerstag om vrij te zielen. Maar dat hebben we van de week als jeder zien dat die soms toverie kent mooi een wat mindere slag. Het veen prachtig voort. Wordt dit dan het wonder van Sietse Brouwer, dit kampioenschap? Het is nog even lastig in te schatten, want er binnen ex-scootjes helemaal onderin die startlijn uiteindelijk zet. En een van die scootjes is Bigelix Huzum. En die liet je toch echt wel een hele mooie slag te meisje. Maar het is hierbij moeilijk in te schatten. Het veen draait in elk geval mij voorin. Rent heerlijk. Rent ik scherp. Pakt liet het meer hechte Bigelix zoals Ljouwert. En Grauw had les van Ljouwert. Die had wel een gatje gekregen dat er gewoon wat troszet moest aangegongen. Dus die kan wel weer wat profiteren. Maar hij zit wat in een smarge wind van de Ljouwerters. En daar hebben we Huzum. Die is een heel eind troshield aan de orenkant. En kan die straks een mooie slag voor losmeisje. Wat de zeggen van Jenne Woord. Daar Grauw, een stuk leger. En we hebben hem nog net neemt, maar Auke de Groot van Starum liet het een hele mooie startwet te hebben. Ja, we zullen toch dat snitje achter een aardig wat scootjes delmat. In elk geval de Lemmer en de Zuidwesthoeken. En hier ik achter de Akkermesdel. De Grauwsters achter Waartseindel. Zie ik net vaak. Nee. Maar dit wordt toch wel een hele spannende strijd. En waar komt Sietse Brouwer uit? De nummer 2. Daar ben wij wel even benijd naar. Daar is Jenne Woord. En daar Boppen,
Het scootje van Huzum. En dan ben dat toch de beide scootjes die het spekkeer binnen naar die eerste route. Helemaal onderin start. Maar wel als 1 en 2 om die tonnen. Johannes Meter pakt de punten voor het sprintersklassement, zijn ze dan bij die IFK's. Als eerste om de bovenste tonnen. En ik Jenne, wat hebben we dit kampioenschap nog net zo vaak als zat dicht bij de eerste om de bovenste boeisjoen. Huzum 1, Jennewaard 2. Volgen terug de hele mannen. En wat zijn die met rond te Jan? Die kan net achter die stuurboord skippen, maar die vindt een gotsie achter het veen. En het veen als vierde om de bovenste boei. Daar komen de Akkermers ook aan. En had wat zijn dan genoeg romte om in het gat te draaien. Of krijgen we hier voor het weer een protestsituatie? Hij kent er voor de zal ik het. Hij mat terugzielen en Grauw maar weer achter de el. Daar wordt wat roppen. En Grauw race voor de Zuidwesthoekendel. Ken het al een keer reglementair of... Dit liep geen problemen op de levering. Het bent dan toch weer de Grauwsters die hier weer prachtig mooi. Toch hinderskarreli. Maar er zitten hier nog een heel soort scootjes heel dicht bij elkaar. Van de kanshebbers in het klassement lezen toch de Jereveensters het mooiste voor. Net alleen nog voor dit groepje, maar ik een beetje vrij. En een beetje los van die groep. Grauw dichter om het tonnen als Akkerum. En de Zuidwesthoeken. Als de Zuidwesthoeken mag ik eigenlijk zeggen. Dus de Grauwsters liek je toch plakje 6 intussen pakt te hebben. Ja, dat zit vlak bij elkaar. Ja, ze binnen de Woordziners ben wel als sexde op de tonnen kwam. Maar die ben zij nou al voorbij vinden. Dus inderdaad, Grauwel op het 6e plakje. En daar ook de Sneker Pan die maat aansluiten achter het Staverse scootje. Dan even een keervetting van de boeironding nummer 1. Huzum als eerste. Tweede Jennewaard. 3 de hele mannen. 4 het veen. 5 Akkerum. 6 Waard zijn. 7 Grauw. 8 Ljouwert. 9 Starum. 10 Snits. Alve Lemmer. En op Nijstarten, Drachten en ik helemaal achterom op het 12e plakje. En Jerresje was al wat zenuwachtig voordraaien. Ze willen net het loefduel in de man bij elkaar. De Snitsers vallen voort. Geen extra meters. Een mooie vlakke zee. De wind hier is wat zuidelijker. En wat minder hut dan als eerst voor zijn. Dus er rennen nou nog geen baren de lemst erbij binnen. En voor de skippers is dat noffelijker varen. Jereveen maakt het snel heat. Zit al vlak Njonken de hele mannen. En de Veensters binnen het nota van de 4 favorieten. De meest voorlijke op het 4e plak. Grauw, positie 6. En met name Snits en de Lemmer op 10 en 11 stellen voorlopig teloor. Johannes Meter. Ja, 2 keer op podium. Dit kampioenschap, 2 3e plakjes. Langwar en Elehuizen. Zit ik een 5 en een 6 en een Sambi. En dan zien we dus zelf dat de Jereveen op de gijp zit. Ja. En die remt even. Dan kom je hopelijk nog vol goed om die tonnen heen. Ja. Jou het hele mandje dan wel genoeg romte voor.
de verenvinst. En waar komt er nog tussen terug? Ja, Akrum. Die denkt van ja, je moet God vallen letten, dan begin ik ertussen. Ja, dit voorspelde ik al wat. Maar ken Akrum er dan tussen? Want het veen moet nou gewoon loeven. En had er helemaal niks. Ja, dit wordt spannend. Ik hou me even stil. Dit ken het volgens mij. Ja, toch. En gaat Pieter Meter nou dan bij de tweede tonne de mist in? Of komt er geen protest? Omheeg, zeiden ze, omheeg. Erboven sturen. Het kan alle keer correct, maar het weer weer risicovol, hè? Ja, dit weer een heel groot risico. We zeggen toch dat de hele mannen het venstersgoedje net genoeg rond te joeg. Daardoor konden ze net mooi de tonnenronde. En profiteerde Pieter Brouwer ervan, maar het weer al een hele risicovolle actie weer. Maar Pieter zal alleen nog maar tevreden wezen met een eerste plakje. Net dat het voor het klassement wat uitmaakt, maar om nog een mooie dagzege te hebben. En daar, van deze hele actie, profiteren ik de Grausters. Want die sluiten hier al prachtig gewoon bij de koprenners. Maar dit binnen de grootste koprenners van Lemmer 2 Joet. Huzum en Jennewaard. Vlak binnen. En die zitten hier alweer boppen in de maar daar helemaal boppen. Daar hebben we de Akkermers ook al. Die had je toch een knappe winstslag uithellen. Die hebben moesield en dat is net onverstandig, want ze komen op stuurboord aan. Dus ze laten rustig deze scootjes er even tussen komen. Die voorrang haar. Maar wat doet Jennewaard? Dwingt hij de Akkermers zo sterk? Ja, die zei ik ziel gewoon terug. Wil ze al lang op die boeien kennen. En die liet dus een heel gat vallen. Ja, die dwingt ze gewoon even terug de wien. We hadden het van de week eerder zien. En die is een heel lang om die boei heen. Want Jere liet Jennewaard een gat vallen voor het veenjaar. Sjugge zoon. Ja, en grauw. Ja. En grauw. Ja, dan kun je op in je scootje varen. Maar ja, is dat dan om een oor voor u te helpen? Wat is dat voor actie? Of doe je dat voor je eigen positie? Huzum dus in. Jereveen mijn stip op 2 toch. En Ja. dan Jennewaard, Akkerum en Deun daarop grauw alweer. Jongen, wat een ontwikkelingen. Ja, reglementair volledig in je rug, Jennewaard. De hele mannen maat nou achter de Graustersdel. En dan staat weer in zo'n relatief kwad rakje de hele volgorde weer op een kop. Ja, want de Grausters zijn dus nou niet voor het scoot. Maar het vee en ik, Ja, die is... onderlinge verschil, 3 plakjes. Dus in deze situatie blijft grauw de koprenner. Maar het gotje zou dan al wat lichter worden. Ja, dan heb ik hier op mijn track and trace staan dat Jennewaard als eerste de boeironde. Maar dat kan het helemaal kloppen. Het wie Huzum wat als eerste om de boei heen te gaan. En toen Jennewaard. Toen Jereveen. Ja. 3 Jennewaard, 4 Akkerum, 5 grauw, 6 hele mannen. En dan, ja, volgen je favorieten. Want hier pas hebben we de Snekerpan. Achter Ljouwert nog. Drachten zit er nog achter. Zuidwesthoeken. Dus ik helemaal naar de achtereindtas zakken. Nog correct voor de dragsters. En leidt Lemmer dan helemaal alleen nog achterom. Ja, Wonderbaarlijk op eigen wetten. wonderbaarlijk. Ja, dat binnen toch. Ja, dit is dan de hele finale, laten we het dan maar zo zeggen. De finale is mooi, maar dat zul je toch in finales en hele finales gebeuren. Dat er spanningen binnen. En Jennewaard loeft grauw helemaal op. En loeft Akkerum er helemaal op. En daar kan het veen weer van profiteren. Dan is Akkerum Maar- een einde achter de zakken. Ja, zeker. 2 plakken al. En het veen denkt, ik Daar mag gaan ze. toch maar een beetje mooi omheen. Want oors komen ze boven meer in. Maar dat maak ik net te 4.
Heerenveen gaat er achterop. De hele mannen had er al verkeers om jeder te vallen. En nou zien we toch ik dat het grauwste scootje valt. En het Heerenveen valt nou ik. En waar is het scootje van Huzum? Die maak je nog voor. Daar is het scootje van Huzum. Die zit helemaal op de orenkant. Lekker vrij. Had van net in lest. En deze groep kan nou meters winnen. Let ze maar over, ze ze denken. Let ze maar meters, meidje. Wij komen eraan. Ja, de Lemsters helemaal achterom. Die hebben in dit rak 3 plakken verschieten hier. Huzum uit Heerenveen, Jennewoord en Grauw. De Lemmer kiest voor een orenkoers. Ja, die had op dit stuit verder niks meer te verliezen. Helemaal achterom. En Akkerum, die is ik jijder gegaan. Ja, is de hele top 5 helemaal naar het wouden gemaald zielt. Zij ben gelijk oestar gegaan. En binnen wij benijd hoe dit bij de bovenste ton uitkomt. Ze hebben in ieder geval een prachtig mooi gonkje. Snits in de Zuidwesthoeken zetten echt terug. En hier komt de wind ietsje meer uit het gat van het IJsselmarwei. En toch die skifting, of die bjem die er op de hoek staan, wil die wind wel eens even wat romje en kerst je volle heger op dan op het midden van de mar. Dus Jurgen de Giele Moetskes hier van Akkerum toch weer een hele mooie positie varen. Hoe stuurboord voor Grauw en Jennewoord Del, terwijl ze straks hoe bakboord op die boei komen en dan had ze toch weer mooi voorrang. En sjug eens even hoe mooi ze hem krijgen. Niels Jennewoord wat stil uit. Huzum, nog steeds als eerste om de boei heen. Achternooi zitten terug het veen. Maar Akkerum is ik al heel dicht bij het veenkaam. Akkerum pakt in dit kruisrak in één keer 2 plakken we weer om. Van 5 naar 3. En Grauw zak het. Maar ik achter Jennewoord Del. Dan gaan we dus weer alle keer wisselingen in een rakje. Maar Douwe Visser van Grauw zal geen risico's nemen. Lid ze maar rustig voor medaille in eerst. Ja, hij zou ik net alles kennen, maar 7 zielen. Zien plakje Joet Jirre op het IJsselmar een 4e tot ontnota. En daar hebben we de Snekerpan. Komt weer in de buurt in elk geval wat bij die voorrijn. Maar lissen ze wel over de goede boeg. Ljouwert wat zijn. Ja, de Snekerpan leidt wel wat heger, maar Bissen straks, als wat zijn en Ljouwert draait, kan ze dan op die draaien om daar tussen die boei te komen. Dat God liep het mij grut genoeg. Ja, in 1 slagje hebben zij 2 scootjes pakt. Namelijk de Ljouwerters en de Waardzijners. de hele mannen op zijs. Snekerpan nou op zo'n.
En voor het kampioenschap zou het toch mooi wezen dat zij er ik nog even wat dichterbij kroepen. Dan kunnen we hier ook al een beetje voorzichtig concluderen dat het net verhoort. Dat het groepje wat nog kans maakt op de titel, net met jou, maar nog maar 3 is. Want de Lemsters, ja, achter ons zielen, dat helpt vanzelfs helemaal net. Huzum stabiel op dat eerste plak. Dan volgt er al een gotje naar Jereventa. En die had weer wat marge opbouwd richting Akrum. Ja, in de middenmoot druwt het dichter op elkaar. Jennewoord, Grauw, hele mannen, Snits. Daar zit al net zo'n gekvolle ruimte tussen. Dus ik denk dat we de laatste wisseling nog net meemaken gaan. Bij de Zuidwesthoek mensen dwaande mij een orenfok. Daar hadden ze dus toch een inschatting maken van de waarsomstandigheden. Ja, en er liep het minder wind te wezen dan eerst voorzien is. Dus zou het leren kennen om een wat lichtere factor op te zetten? Ja, het is waarschijnlijk net volle lichter, maar het is vooral het profiel hoe de fok snijdt is. Bij huddere wien wordt wat een vlakkere fok. Dat betekent dat die wien er sneller uit is. En als de wien er sneller uit is, dan gist ik minder scheef. Maar met wat minder wien zit er wat meer bolling in het tuig. En haast wat meer die wien vast en krijgt wat meer druk en meer snelheid dus. Het lijkt je toch dat het vingen de kop oorneemt van Huzum. En hoe dicht zit Akrum daarop? Want die loopt wel wat hoger dan de Vingsters. Zou dit dan een die-oorwinning nummer 2 worden voor Sietse Brouwer? En het lijkt wel dat hij de boei onzielen kent. Ja. Dan had er helemaal een gouden slag vanzelf. Want Huzum die maakt sowieso nog tronnen wien 2 keer. Hij kent als de wien zo steen bleef. We zeggen dat er komt hier een vlaagje voor zijn boeg. Er zit wat meer wien. Wordt hij negatief of positief? Ja, dat zou het wel heel mooi nou. Ze beginnen al te kniepen. Maar de Akkermers lezen nog heger. Die liggen nog heger. Die kennen hem weer zo'n. Ziet ze net te heeg. Let dat scootje rennen. Beide boeikest in de snelheid nog wel omheen sturen. Maar ja, dit maar kennen. Dat hoe ik hem net uitlezen. Dit maar kennen. Nou, dat de gong erin horen. Dit is spannend, Jer. Ken Sietse Brouwer hier de boeiheli. Nou dondert er naar onderen. Dat... Maar hij had gong in het scootje. Gong in het scootje. En dan mooi een opzitten eromheen. Had er zijn zenuwen in bedwang. En de Huzumers. Ja, die lezen stuurboord. Die zullen erachter delmatten. Wat de opzitter. Hij draait hem omheen. Kan er correct voorbij stekken. En nou de fokbak. En Ken. Maar en daar komt Akrum ook dadelijk. Hoe komt het met Huzum en Akrum? Ja, daar ben ze al. En Ken Akrum nou in volle snelheid oer het veen heen daveren. Want die loopt wel even helemaal stil, ja. In elk geval pakt Akrum hier de Huzumers. En de Veensters kennen er nog correct van wel. Jongen. En krijgen op 10 gang. Maar... Hier binnen 2 witte scootjes mooi elkaar in peteer. En geen heeg op. Maar het veer pakt de koppositie. Maar vlak daarachter Akrum, die nou ik volle gang had. Wat een spannende strijd, Joet. Jennewoord houdt zijn 4e positie voorlopig. En Grauw volgt op nummer 5. Maar de top 3 is weer even trommelkwaar hukselen. Ja, ken die dat horen. Jennewoord in elk geval nog voor Grauw om de boei. Maar het leent dus om die slag daar bij het Woudengermaal zo 4 mogelijk terug te zetten.
Ja, dan lijkt het toch dat de wien een beetje draait is. Want ze kwamen ze volle verder onder bij deze boei uit. En nou kunnen ze hem in één keer berinnen. Dat zou echt budget te kennen dat de commissie straks misschien nog ontslepen gaat met de ton. En de Lemsters in eigen baai, die pakken hier 3 plakjes in één slag. En komen dan toch ik weer een eindje nu voor. Het lijkt dat er op het moment even weer een beetje meer winst zit. Jereveen voor Akkerum en voor Huzum. Wil ze nou bij Akkerum de lood erin sjuggen? Dat hebben we nog net jongen deze wedstrijd. Dan is de wien echt wat draait. En de Huzumers kiezen ervoor om nog gewoon de fok aan de andere kant te houden. Liek als het vingen. En zolang die wien vangt en Ja, de balling pakt. het is natuurlijk, we zien nou, ze krijgt al de boei daar ze toch al aardig dichtbij wierden. En als het dan onder boetenkant lijst, is het misschien nog wel verstandiger om wat meer te remmen. Al is dit een... Nee, dit is hier wel de goede boei. Zullen we nog geen actie op de Zevenwolden. Het is ik nog voor Jalve Fjouweren. En ik neem aan dat we minimaal nog 1 cruiserak zielen. En dus ik nog een roemrak voordat er een eventuele finish inkomt. Ja, de wedstrijd is letter begonnen, dus zullen ik wel wat langer terugzielen. En de omstandigheden binnen er ik nou om maximale zieltijd te maken. Als zouden de supporters en het scootje van Veenwol de finish erin gaan willen, zoals ze nou lezen. Want zij gaan als eerste om de boei. Akkerum 2 steekt gelijk al wat hoger op dan het Veen. En Huzum 3. Ja, juster kan de Gerben van Manen nog eens 2 door de finish. Nu leidt hij echt eerste. Ja, dan noemen ze 1 en 2 binnen dezelfde als die we juster zeggen. Alleen het voor Akkerum pakte dat helemaal verkeerd uit. Ja, en wat weer er... Sjurres, een vlaag bij het Veen, die pakt hem daar bij de dik. Sjurres, die had even een goeien te pakken. Had er de gong erin horen kan. Akkerum draait er bij wij. Maar Wien is er voldoende. Je mag je net weer omsje, maar ja, wat hier er gebeurt als Pieter Meter juster even ietsje behoudener zielt hier en die eerste boeironding achter de Zuidwesthoekendelgong weer. En zoals er nou zielt en het tempo van juster, dan hier er hele mooie dingen voor het klassement van kennen. Maar Dan hier die twarren staan. dan hier die twarren stoen. Vlak voor het Veen. En vlak voor de Snekerplan. Maar ja, Ja, wil ze As. nou aardige vlagen hoe de markt komen, Jer? Er wordt echt wat oors. En waar kennen we die verorende omstandigheden het beste om? ja, de man werken worden, hè. Zie die man is achterop. Dus die heeft druk op gescoord. En Huzum nog altijd op een heel netjes derde plak. Jennewoord, liep het toch die 4e positie nog altijd in handen te hebben. Gerhard Pietersma. En daar achter zullen we de Grauwsters aankomen. Maar Sietse Brouwer nog altijd soeverein op kop. Weer een klasseprestatie, weer een hele goede dag voor de Gerben van Manen. En Akkerum volgt een heel netjes tweede plak. Ja, de man zielen er toch al deze al 30 hier met elkaar ontvaren. Zo'n teamwork is het, Jer.
keurig om die boeien heen te snijden. Gelijk op hichte, op snelheid. Ze lieten daar echt geen meter lezen. En dit ben de man met de spierballen. Ja, die moet het doen. Die betjen je eigenlijk de motor van het schip, hè? Ja, ze kiezen nou voor zelf alle keer die lange slag. Want dat de wind net wegdraaid is, dan kunnen ze een hele lijn in één keer op naar die bovenste tonnen. En hier zorgen we toch dat Huzum wat aanjekje maakt bij de nummers 1 en 2. En Jennewoord zorgen we nou voor het Woudegemaal wel scoren. De Kotter. Is er al beweging? We zorgen nog niks. Grauw nog altijd op het 5e stek. In elk geval voor de Snekerpan en voor de Lemmer. Dus die twee concurrenten, die houden ze netjes achter hun. Maar Jereveen, ja, die rottelt toch wel door, hè? Maar ik heel tijd ken Akrum een skipslengte hoger uitkomen bij die boeikers dan het veen. Dan wil ze toch in dezelfde lijn zitten. En is de wind dan nog hetzelfde? Ken het veen dan in één slag die boeihelly? Want ze krijgt wie het krapje. Wil je naar wat? Jij er hoe stag gaan. En de grauwsters, ik de slag in één keer helemaal terug naar de boeikersmaatje. Nee, geen risico's. Ze vallen. Nee, Akrum gaat ik hoe stag. Nou, Wat gebeurt er? Of krijgen we een dikke Nou. winstskifting? Ja, we krijgen een dikke winstskifting. Sjogger eens aan. Ze woorden vallen lieken wel. ze kennen nou ze eens kennen aan. in één keer een hele dikke winstskifting. Correct op het moment dat Jereveen oerstag ging. En ik hier het idee dat ze er al achter Del vallen worden. Ze lieken ze hier in de grutskoort al wat viert. Misschien kennen we straks die beelden nog even waarom zien. En anders moeten we ze maar even vregen letten. Want het liep erop dat ze er achter Del zoet, maar de wind draaide niet een keer. En ik de akkermachine dat in de gaten. En draaien mooi. En daar terug kan Sietse Brouwer zijn koppositie behouden. En dan is hij niet in een gunstige vlag, want ze kennen hem in één keer aan nou. Is dat dan ook een beetje het geluk wat je soms neder gaat als debutant, dat het ook een keer mij zitten maat, want dit weer de perfecte vlag voor hun. En Grauw, ja, die zit nou in de clinch met Jennewoord. Want hoe reageren die op die vlagen? Nou, Grauw gong voor Jennewoord Del, maar ze kennen die boei net bezielen. Dus ze geen gelijk oestag. Daar terug bleven ze in de positie dat Jennewoord net oestag ken krijgt. En dan is Grauw Jennewoord voorbij. Maar zulgens naar een stekerpan. Daar komt de snekerpan ik alweer aan. En die liet die man even een vjochtje en denkt van, dan kom ik wel weer wat dichterbij. Maar die komt straks Tjubert op de ton aan en die moet voorrang verliezen op Grauw en Jennewoord. Maar ja, als die vlag één keer zou verhoren, dan kent ik het wel keer. Dat zullen we nou ook al gebeuren met de snekerpan. Die krijgt hem ik in één keer voor de hele orenboeg. Serieus? En goed haast amper om het helmhout te zitten om een oerstagmanoeuvre te maken. De wind draait er verschrikkelijk. Maar ik kan me nog net indenken dat Snits hier nog voor Jennewoord en Grauw gaat. Maar Grauw en Jennewoord, zij aan zij. Maar het zijn de Grauwsters die ervan profiteren en vrij voor en vrije wind pakken om die boei te draaien. En dan wordt het gotje mooi Sietse Brouwer, ik alweer in je plakje lietser. Dat is eigenlijk wat Douwe Visser van Grauw regelmatig doet. Helemaal vanuit de middenmoot of zelfs uit de achterlijn
aan het eind van de meet je toch weer helemaal naar voren zielen. Maar het is natuurlijk net van niks dat hij Bob ondersteert, hè? 1 Jereveen, 2 Akkerum, 3 Huzum en nu al op 4 Grauw. Snits zit ik heel dicht achter Jennewoord en Grauw. Dus de wind echt hier onhelpt. En dan is het gatje tussen Grauw en Huzum is ik net meer zo groot. Dat is een minuut ongeveer. Een lietse minuut. En hier nog steeds het veen dat verdierend op Akkerum. En hem keurig erachter houdt. Maar dit is wel boord om boord iedere keer, hè? Ja, maar ze lezen wel heel iets aan de goede kant. En Daar gaat Akkerum weg. Dan moet het Jereveen weer reageren. Ja, hoe vaak ging je, hoe stag? Daar ben ik meestal die achter je komen. Dan zie je het daar wel wat marge. Daar gaat ik het veen alweer. Als de Zuidwesthoeken de loerte erin had en nog helemaal naar onderen te mat, gaan deze beide scooters alweer op naar de tweede bopperste tonnen. Op de achtergrond de 7 Wolden, zie ik het ook al positie. Zie je, daar draaien ze weer op. En deze 2 skippen ontrinnen elkaar niks. Het liep het erop dat Akkerum de hele tijd ietsje heger kan. Maar qua snelheid het veen ietsje harder gaat. En daar toch ze on een touwtje mogelijk blijven. De grootste vlagen binnen weer een beetje uit. Ja, De draai al inzet. al doggen ze het voor het plaatsje. Het lijkt Keurig, wel simultaan, Sil. synchroon, simultaan, prachtig mooi hoestag. En het fokje haast op hetzelfde moment hoor. Maar, het bleef dicht bij elkaar zitten, Jer. Het veen kan nou mij een knik op een scoort op het tonnen. Akkerum moet ietsje scherper zielen. Maar beide kennen ze mij gemaakt aan. En dan komt die dijtitel toch heel tijd dichterbij, hè, voor de vensters. En dan zeggen we toch dat het gatje tussen het veen en Akkerum een liets beetje groter worden is. Jenne Woorts. Kan die Grauw weer bedriegen? Daar zijn de grauwsters. Daar zijn de grauwsters. Jenne Woort oer stuurboord. Ja. Met Flarang Jan on Grauw. Maar die lidden een grote ruimte. En Grauw zal er helemaal niks van hebben om Jenne Woort de wien in te draaien. Want die wil hut en snel achter de huizen zongen. Ja, Grauw weet ik dat de Snekerpan hier vlak achter zit. Maar ze zielen Ja. al een eentje terug. Ze zielen al terug. Maar dit zeggen we vaker. Dit is een manoeuvre van niks van Jenne Woort. Want als Grauw nou gewoon trots hield en ook je er een beetje voor lezen. Ja, dan mag gewoon in feite gewoon hoe start gaan. Maar ze liet het er gewoon op aankomen. We zeggen het volle vaker. Als Grauw trots hield, ja, ze maaien er natuurlijk net opbatsen. Maar ja, het is ja, de best van de golden overleveren als je er gewoon voor lezen gist zoals Jenne Woort. En daar komt ik snitsel tussen. Ja. Want er voelt natuurlijk een groot gat. En daar kan de Snekerpan dan dankbaar indoeken. En dan had Jenne Woord haar zelfs misschien toch wel een beetje te pakken in deze manoeuvre. Dan zeggen we hoe belangrijk het is om bakboord op die tonen te komen.
Ik weet dat ik mijn eerste overwinning in die IFK's 2 keer in op Lemmerwier achter elkaar. En de Leeuw uit de grond is de koning van de Lemsterbij. Maar nou ben ik toch echt ontroond. Want Jirre heeft de nieuwe koning van de Lemsterbij, Sietse Brouwer. Hier hebben ze daar al op dek klappen. Ja, zeker. Nou, we kennen het iets stil weer. En daar is hij, hè? Definitief de tweede overwinning op Riege voor Sietse Brouwer en het scootje van het Heerenveen. Monsterachtige prestatie. De hele wedstrijd in de achtervolging west op Huzum. Ze in de slotfase voorbij zielt, Akkerum op een sturt hoorn. Maar ze helemaal de streek. En door een hele goede zaken in het klassement. Sietse. Mooi. Ja, dit is geweldig hoor. Ja, we hebben het maximaal eruit. We doen het alleen maar goed dan nog. En, ja, daar heb ik gewoon maximaal eruit. Morgen wat machtige dag. Ik heb er zin in. En zag vol vertrouwen jongen, dat is geweldig. Dat is... Ja, man, ik helemaal super. De toppers ben het alle hier. Ja, geweldig, Schild, maar Pieter Meter. Ah, super. De uitslag op de Lemmer. 1 het Heerenveen, Sietse Brouwer, 0,9. 2 Akkerum, Pieter Meter, 2 punten. En het derde plak is voor het Huzumerscootje van Johannes Meter. De 12e positie wordt in naam terug Drachten met Jeroen Pietersma. In het klassement is Grauw nog altijd koprenner, 24,8 punten. Het Heerenveen sloept dichterbij, 20,8 punten. En op een derde plak nou Snits Douwe Visser met 32,7 punten. En in het klassement staat op de 12e positie Jeroen Pietersma met Drachten, 83 punten. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hielkema en Heima.